Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat er dit jaar al 3 mensen zijn overleden aan dengue. Dat wordt bevestigd door epidemioloog mevrouw Yaskara Halabi. Daarnaast zijn er 20 personen opgenomen in het CMC. Hoewel de huidige situatie zorgwekkend is, is er volgens haar geen reden tot paniek. De slachtoffers zijn jonge mensen. In het algemeen stelt de epidemioloog dat mensen met onderliggende aandoeningen vatbaarder zijn voor de ernstige gevolgen van een dengue-infectie. De bevolking van Curaçao is niet in hele goede staat qua gezondheid. Denk onder meer aan de vele gevallen van obesitas, diabetes en dergelijke. En dat maakt ons kwetsbaarder voor een ziekte als dengue, aldus Halabi. Later in deze uitzending hebben we een gesprek met de epidemioloog. Het aantal van 3 overleden mensen is in die zin hoog. En de laatste keer dat Curaçao in de ban was van een grote uitbraak is al meer dan 10 jaar geleden. En dat was in 2011. Merselina doet drugstest. Parlementariër Gwendol Merselina van de PMP is vanochtend naar Lab de Met gegaan aan de Cascoraweg. En daar heeft hij een drugstest gedaan. Kreeg net de uitslagen. Hij is negatief. Dat betekent dat er dus geen sporen van cocaïne of cannabis in zijn lichaam zijn aangetroffen. Waarom heeft hij die drugstest gedaan? Hij is het zat dat hij steeds wordt beschuldigd van drugsgebruik. Dat gebeurt door Lo Martinez van de partij CAM. En om duidelijkheid te verschaffen heeft hij dit gedaan. Hij heeft het op eigen kosten gedaan. Het zou me niet moeten boeien, zegt hij, maar ik ben parlementariër en ik wil niet dat er zo'n smet aan me hangt. Daarom laat ik duidelijk zien dat ik geen drugs gebruik. Dan vragen over 3 miljard vrijstelling. Dat zijn vragen die worden gesteld door Eugène Kleopa. Hij is een medewerker van de fractie van de MAN. En hij vraagt zich af waarom er nu zoveel te doen is over de voorschotten die Alfonso Trona zou hebben gedaan als ontvanger. Landsontvanger van Curaçao. Eerder deze week waren er rapporten van SOAB. Minister van Financiën Javier Silvania heeft die gestuurd naar het parlement. En volgens hem is het ook kwalijk dat er zoveel voorschotten zijn gegeven. Maar wat is er met de 3 miljard aan vrijstelling die de minister zelf heeft gegeven? Volgens Kleopa moeten we dat niet over het hoofd zien. Die vrijstelling is gegeven aan mensen die belasting hadden moeten betalen en daarvan vrijgesteld zijn. En de 3 miljard staat in geen vergelijking tot de 5 miljoen die Trona wellicht ten onrechte als voorschriften zou hebben uitgekeerd. Dus wat Kleopa betreft, als Trona plaats zou moeten maken, dan zijn er ook consequenties voor de minister van Financiën. Operatie Simang Santa vandaag van start. Dat hebben de autoriteiten gisteren tijdens een relato di dia bekendgemaakt. Er zijn heel veel maatregelen, maar de bottomline is: vanaf vandaag zullen veel mensen naar het strand gaan tot begin volgende week. Er zijn veel mensen vrij en dat allemaal moet in goede banen worden geleid, want er zijn ook weer heel veel toeristen op het eiland. En de politie, de brandweer, de kustwacht en alle andere organisaties zijn daar klaar voor. Nu nog de mensen aan wie ook gevraagd wordt om zich te gedragen, niet met te veel drank op te gaan rijden en ook zorgen dat alles rustig en netjes blijft. Akkoord over parkeerbeleid getekend. Het kan van start, het zal nog even duren hoor, 5-6 maanden en dan krijgen we weer parkeerautomaten. Het is voor sommige mensen onbegrijpelijk hoe vrolijk hierover gedaan wordt, want de afgelopen 2 jaar hoefde er geen parkeergeld worden betaald in Puna en Otrobanda en voor heel veel mensen is dat heel erg fijn. Maar nu wordt er weer parkeergeld gerekend en dat wordt gedaan door Willemstad Parkeerbeheer en het wordt op een smart manier gedaan. Dus niet alleen dat het alleen maar kan met de gulden of de 4 kwartjes die je in je zak hebt, maar ook via een app kan er worden betaald. Zoals gezegd, over 5-6 maanden zullen we het daadwerkelijk merken en dan zal er ook meer duidelijk worden over de wijze van betaling. Taxichauffeurs zijn boos en bezorgd. Leden van de Taxi Curaçao Corporation Association, TCCA, zijn teleurgesteld, gefrustreerd en boos over hoe de private onderneming 24/7 Taxi dagelijks brood wegneemt van alle taxichauffeurs die niet bij hen zijn aangesloten. Tot hun verrassing werden de TCCA-taxichauffeurs gisteren bij Corendon geconfronteerd met het feit dat zij het terrein van Corendon niet meer op mochten.
Dat heeft ertoe geleid dat ze gedemonstreerd hebben, omdat ze vinden dat er sprake is van oneerlijke concurrentie met 24/7 taxi. De taxichauffeurs die aangesloten zijn bij TCCA willen dat de overheid ingrijpt. Onderzoek naar werkomstandigheden verplegers. Dat is nieuws vanuit het ministerie van Gezondheid. Want de minister van Gezondheid, Javier Solvania, heeft deze week in een brief aan gezondheidsinspecteur Dr. Servin Kelly gevraagd om een uitgebreid onderzoek te doen naar de werkomstandigheden van de verpleegkundigen in het CMC. Er zijn meerdere brieven en documenten ontvangen van de verpleegkundige vakbond CBV en ook van het CMC zelf. En de minister wil duidelijkheid. Daarom heeft hij de inspecteur gevraagd een onderzoek te doen. Er wordt geklaagd over een minder aangename werksituatie. En ook zo de werkplekken niet altijd even veilig zijn. Nou, dat zijn hele belangrijke punten, vindt de minister. Hij weet niet of het waar is, maar wil wel dat er onderzoek wordt gedaan. Wordt dus vervolgd. Even tijd voor een break. We zijn zo bij u terug met meer nieuws. Welkom bij Heavy Mix Concrete. Heavy Mix Concrete is in 2009 opgericht door de familie Vieira. Toen de tijd bestond de vloot uit 4 betonmixers, 1 pomptruck en een hele simpele betonplant. Maar kijk nu wat het is geworden. 14 betonmixers, 6 betonpompen en een nieuwe betonbatchingplant. Bij onze nieuwe batchingplant vindt de menging plaats in de mixer van de betoncentrale en niet in de truckmixer. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën, een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. En Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. Dan beginnen we op de BES-eilanden, want de Raad voor de Rechtshandhaving heeft de Nederlandse minister van Justitie om actie gevraagd. Er moet snel actie komen om de Koninklijke Marechaussee op Bonaire, Sint Eustatius en Saba uit te breiden. Dat stelt de Raad voor de Rechtshandhaving. Het huidige personeelsbestand van de Marechaussee is ontoereikend om effectief grens- en vreemdelingentoezicht uit te voeren. Dat staat in het rapport dat gisteren openbaar werd gemaakt. De situatie op Curaçao, Aruba en Sint Maarten, waar de capaciteit al is versterkt, is beter. Maar doordat er te weinig personeel op de BES-eilanden is, heeft dit problemen bij de aanpak van mensenhandel en mensensmokkel, aldus de Raad. Dan gaan we naar de Centrale Bank van Curaçao en Sint Maarten. Die dient een klacht in tegen voormalige accountants van Sun Resorts Limited. Dat is al vorige week gebeurd, maar vanochtend is het persbericht van de Centrale Bank naar buiten gekomen dat er mede namens Enya tuchtklachten zijn ingediend tegen 2 voormalige externe accountants van Sun Resort Limited. Dat is een dochtervennootschap van EC Investments en die vervult een zeer belangrijke rol binnen de Enya groep.
Waar gaat het over? Mullet Bay op Sint Maarten. Dat dient als dekking voor de nakoming van de verplichtingen van Enja jegens haar polishouders. En daar is heel veel over te doen geweest door de voormalige eigenaar die dat zou hebben gebruikt om geld naar zijn eigen rekening over te schakelen. Volgens de centrale bank is er iets fout gegaan in het werk van de 2 voormalige accountants en daarom is er een klacht ingediend. Dan gaan we naar dengue. We hadden het er net al over. We hebben eerder vanochtend gesproken met epidemioloog Yaskara Halabi. En we stelden haar de vraag of het inderdaad waar is, zoals we in de kranten hebben gelezen, dat er al 3 mensen zijn overleden aan dengue dit jaar. Dat is waar, zo legt Halabi uit, maar ze schetst ook de omstandigheden waarin dat is gebeurd. Er zijn 3 mensen overleden, eentje in week 7. Wij werken in weken, hè? We zitten nu, op dit moment zitten we in week 13, zo just for context. Ja, dus... er is eentje overleden in week 7, er is eentje overleden in week 10 en 11. En om wat voor mensen gaat het? Er zijn relatief jonge mensen tussen 20 en 40 jaar. En dat is toch... En het is ernstig dat ze dood zijn. Ik bedoel, families zijn mensen kwijt. Ik weet niet wie ze zijn. Alles gebeurt anoniem bij ons. Maar ik kan me voorstellen, de families would be devastated. Ja. Ik hoop dat er geen kleine kinderen achter zijn gebleven. Dat is altijd een ramp. Maar aan de andere kant, we weten dat Curaçao heeft een verhoogd risico voor alle virussen. En dat heeft te maken met onze andere situatie? Indicatoren. Bijvoorbeeld, wij zijn als volk ontzettend dik. Ja, dat is al een probleem. Dat betekent dat we vaker diabetes zijn, dat we vaker hypertensie hebben, dat we vaker hart- en vaatziekten hebben. Behalve dat hebben we ook een hele hoge prevalentie van mensen met sickle-cell problematiek. Ja. Dat is ook een risicofactor voor alle virussen. Ja? Maar vooral dengue. Dus het is ernstig dat die mensen gestorven zijn, en het is raar als we het zien over de 30 jaren heen, maar we weten dat we als volk niet healthy genoeg zijn. En dat betekent dat we altijd een verhoogd risico presenteren voor een heleboel infectieziekten. Wat belangrijk is dat mensen gezamenlijk de vele broedplaatsen aanpakken. Want zolang er muggen zich kunnen vermenigvuldigen, kunnen die ons weer steken met gevolgen van dengue. Er is ook chikungunya, Zika en via Guyana en Trinidad zou er misschien ook weer een 4e virus deze kant op kunnen komen. Dus het belangrijkste wat Curaçao moet doen is zorgen dat de prikkans verkleind wordt, aldus de epidemioloog. En dan tot slot Mexico, die heeft te lijden onder enorme bosbranden. Daar is al meer dan 3000 hectare aan bos verwoest door branden. En dat is vele malen het gebied van Curaçao, om u een beeld te geven om hoe groot de situatie gaat. De bosbranden hebben al 18 van de 32 staten in Mexico getroffen. De Nationale Commissie voor Bosbouw meldde dat er tot vanmiddag, dat moet vanochtend zijn, 95 actieve branden waren met een voorlopige oppervlakte van ruim 3000 hectare. En het gaat om grote bosgebieden. De branden zijn enorm, dat ziet u ook op de beelden. Er worden temperaturen tot 40 graden Celsius geregistreerd. En in verschillende gebieden zijn al de noodsituaties uitgeroepen. Normaal zijn de maanden maart, april en mei de droogste in het land. Dat bevordert natuurlijk deze rampen, maar dit jaar is het wel heel erg. Er wordt een oproep gedaan aan de bevolking dat mensen, als ze in de natuur zijn, er goed op letten dat ze hun sigaretten of kampvuren daadwerkelijk doven.
Dit was het belangrijkste nieuws. Dit was Access Journaal. Wij zijn er morgen weer en ik wens u een hele prettige dag. Het allerbeste. Tot ziens. Dag.